Er is een 44-jarige man uit Oud-Waard aangehouden voor de moord op Marianne Vaatstra. Dat had het Openbaar Ministerie bevestigen. De man zou zelfs DNA aanstien en haar bij het grootschalig DNA-onderzoek. Dus zo'n match wijzen, joet werd het DNA van de verdachte op een nij testen door het Nederlands Forensisch Instituut in Den Haag. De 16-jarige Marianne Vaatstra werd in maart 1999 gevonden in een stuk land bij Vinkleerster. Ze werd verkrijfd en vermoord. De zaak had Friesland jarenlang in besnijing gehouden. De familie van Marianne is juist een let op een hicht gebracht van de onhouding. Ze binnen verrommen dat de zaak nou oplost lijkt te wijzen. Nou, dan zag ik er gewoon onder die wij. Want die heeft een vrienden door ogen, door de zaakofficier die bellen. Goh, nou dan eerst door de grond. Dan wist even net wat verder mag. Nou ja, goed, dan gaan we bijna al je binnen maar op. En dan kreeg het hele verhaal van Hattejerm natuurlijk. Jongen, ja. Maar we zijn geweldig blij dat we er al binnen, dat het er nooit is. Ja, maar dit wacht je weer echt spanning, ja. Dat stuk spanning tot aan mij. Later joert jou het Openbaar Ministerie en de politie een persconferentie over de zaak. Om 10 uur is er een extra uitsturing op Omroep Friesland televisie.